Mevrouw Veenstra, van harte gefeliciteerd. Ja, ik ben Joet en die. Nee, maar mooi wij 70 hier. Ja. En daar ben wij al thuis wonen verschrikkelijk trots op. Ja, Ja, daar ben wij hartstikke wies ik ben ook heel trots op dit huis. Dat is machtig Maar mooi. daar ben ik al lang bij geweest. Maar ik wil hier zo heel graag bij, bedoel. De 90-jarige Marijke Veenstra Posma viert een bijzonder wijnjubileum. Ze wen het precies 70 hier aan de Juliusstritten in Veewouden. En dit is wat haar echt bijblijft na al die jaren. Nou, dat we centraal verwarming kregen. Want toen we hier kwam binnen, toen gingen we kolenkachels. Later weer gaskachels. En nu ga ik het hele huis mooi verwarmen met centraal verwarming. En dat vind ik prachtig. Hoewel het net mijn wissigheid te sissen is dat dit het langste huurcontract is 70 jaar wijn op één plak absoluut zeldzaam. Dat matchen wij eigenlijk nooit mee. Dit is echt uniek dat iemand al 70 hier in de woning woont. Of nou, mevrouw die huurt al 70 hier bij ons. De eerste 3 jaar had ze begrepen, ik even nergens oors wennen. Maar ik in dit dorp. En ja, het is zo mooi om te zien en te jaren dat zij tevredenheid in deze woning woont. In jontje 56 belutst vrouw Veenstra de wenning te gerren met haar intussen verstoorde man. Maar ook daarvoor wen ze al in de waarden. Ik ga eerst in de Westrein wennen en toen had ik 2 jaar hier nog in Verwoorden wennen. En toen moesten die huizen oprutsen worden. En toen ben we hierin gekomen. Toen hadden we nee verbouwd. En toen ben mijn man en ik hier weer in gekomen. Wat maakt dit huis zo bijzonder? Omdat het een mooi uitzicht had. En omdat het maar 2 onder 1 kap is. Je hebt hele leuke buren en een mooi uitzicht. Je hebt geen wenningen van je oor. En als ze er ontacht had om te verhuizen? Nee. Dit is zo'n fijn plakje. En ik ben nog zo'n jongen hier en ik hoop hier nog een paar hier zaten wijn. Zonder naar een bejaardenhuis te gaan. Oh, geweldig.